Goeie en welkom bij Noorderwind, het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort mij optreden van Mus Volkmuziek, Erwin Nijhoff, Harry Niehoff en we hebben nog een optreden van Larat. I'm actually lonely without normal people too. You make my day brighter without even knowing. I'm kinda distracted and friends ask me where I'm going. Got to see about a girl. Well, once I was down on a Friday night and you were there to get me through. Talking to a girl I can't play this game, but I wish I played the game.
En met mijn hele nieuwsgierige naam, La Rat. Ja, en dat associëren met de blues. Nou, dat mag ze straks helemaal even uitlezen. Smijtje fantastische muziek. Hij heeft een geweldig album uitgebracht. Dus wat daarom belangrijk, ren genoeg om ze A, uit te nodigen en B, straks ook nog even spelen te laten. En natuurlijk nog even een piepvol met ze te praten. We beginnen nu naar Erwin Nijhoff. In kwart een 3 keer in de provincie te vinden met zijn Elvis Presley act. Jawel, live in Noorderwien. You're sleeping, son, I know, but really this can't wait. I wanted to explain before it gets too late. For your mother and me, the love is finally died. This is no happy home, but God knows how I tried. Because you're all I have, my boy. You are my life, my pride, my joy. And if I stay because of you, my boy. I know it's hard to understand. Why did we ever start? We're more like strangers now, each acting out of part. I have laughed, I have cried, I've lost every game, taking all I can take, but I stay here just the same. Because you're all I have, my boy. You are my life, my pride, my joy. And if I stay because of you, my boy. Sleep on, you haven't heard a word. Perhaps it's just as well. Why spoil your little dreams? Why put you through the hell? Life is no fairy tale, as one day you will know. But now you're just a child, I'll stay here and watch you grow. Because you're all I have, my boy. You are my life, my pride, my joy. And if I stay because of you, my boy. Oh, because you're all I have, my boy. You are my life, my pride, my joy. And if I stay because of you, my boy. We praten aan een piepvol met Erwin Nijhoff. Hij komt dus naar Friesland daar met zijn Elvis show, zo neem ik het maar even. Dokkum, Snits en ik burgem doet hij nog gewoon. Dus wat een muzikant. Ik heb hem al jaren te gast, maar de kikkers is van de man die in ijs misteert. Ik ben blij dat hij er weer even is. Harry Niehoff, hij komt van Greensland. Maakt een prachtige plaat. De laatste plaat is echt heel mooi. Zit gewoon op Spotify. Het heet Op Wier. Mooi dat je er bent, Harry. Hoe is het, jong? Ja, best. Ja? Ik vind het ook mooi dat ik er ben samen met Erwin Nijhoff. Want ze horen ons als de koor. Ja, die komen mensen bij ons die denken, het is Erwin, hij is zijn hoor erover. Ja. Of aansom, dat is wel. Fantastische muzikant, maar ja, dat ben je ook al een hele tijd, hè? Ja, laten we maar ja zeggen. Ja. Ja. Hey, laten we gelijk gaan naar die prachtige plaat Op Wier. Wat is het verhaal van die plaat? Ik woon in een dorpje op de rand van de wierde. En ik kijk zo van de hoogte, kijk ik zo uit over het Rijtdijpdaal. En het gaat er eigenlijk over, ik nodig eigenlijk naar uit om te komen. Van kom je hier bij mij zitten, om het vuur, dan gaat dit lijtje over. Hè? En die gaan we elkaar verholen vertellen. En vertellen wordt allemaal over gaat van ons. En er komt van alles langs. Dus er komt het dorp komt langs, van dan gaat die een dorp. Er zijn natuurlijk prachtige dorpse figuren bij ons, dat is geweldig. Maar
Je hebt ook een veerwet in China. En je hebt ook een veerwet op een hele andere plek. En daar gaan we ook heen. Want ik heb familie uit Benin, uit Cameroen. En die komen allemaal langs. Allemaal in dat kleine veerwet. En de verhaal, want daar gaat het om, hè? De verhaal en dat vertolken. Ja, precies. En dat is het mooie. Ik doe het, ik doe het alleen. Ja. En dat bevalt me tot nu toe prima. Ja. Ik was bang in het begin dat als je 2 keer 45 minuten van zo'n keeltje alleen met een gitaar van dat is wel veel. Maar dan gewoon ze stonden en dan wilden ze nog meer. Dus dat is, dit doe je wat goud. Dus dat is prima. En terecht, want je maakt prachtige liedjes, je hebt een mooie stem. Dat gitaarspel, hoe is dat ooit zo begonnen? Nou, ik heb... Want het is zo verfijnd, zo mooi klein. Ik ben met Engelse folk begonnen. En je hebt in Engeland, in Nederland kent niemand die man. Die heet Martin Carthy. En dat vond ik zo'n geweldige gitarist. Dus ik heb een paar keer live zijn. En dat was nog voor de YouTube-periode. Dat ik dacht, wat doet die man? Dus ik ben er jaren mee bezig geweest om te proberen dat voor mijn koord te krijgen. En toen heb ik ook nog een paar jaar flamenco les gehad. Oké. En doorvan heb ik geleerd om heel precies te spelen. Want het moet heel strak en Ja, precies. vaak op hoog tempo. Ja, hoog tempo, ja. Dus dat is, zo storig aan wordt het een beetje mijn eigen dingetje. Plaat, hoe heb je dat aangepakt? Ik bedoel, ben je gewoon de studio maar ingegaan en wat nummers op een rijtje? Hoe simpel was het? Nou ja, het is begonnen in de coronatijd. En ik heb dan wel door van, gooi ik nog een cd morgen? Want ja, mensen hebben allemaal geen cd-spelen meer, behalve in auto's soms. Dus ik heb geen cd mokt. Het staat op Spotify. Ja, je presenteert het als een album, maar... Ja, Ja. maar wat ik wel doe, ik heb de grunnige kunstenaars die hem koortjes mokt. Dus ik ben vergeten ze mee te nemen natuurlijk, achterlijk. Maar er staan al die fire koortjes van de grunnige kunstenaar die bedenkt bij fire nummers een mooie schilderij, zeg maar. En er worden koortjes van gemaakt. En achter op dat koortje staat een QR-code naar het lijstje op YouTube. Dus daar heb ik nou 5 setjes van gemaakt. Dus er zijn 16 nummers. En ja. Nou ja, wat je al vertelde, je hebt er eigenlijk een mooie theatershow van gemaakt. Ga je veel optredens doen of dat moet allemaal nog ingepland worden? Wat zijn de plannen? Ik ben ermee bezig met inplannen. Ik heb een aantal staan. En dat gaat goed. Mensen zijn mij goed gezind. Daar ben ik blij om. Want heeft het live circuit in Groningen zich wat hersteld na die COVID-periode? In Friesland kwam het heel moeilijk weer op gang. Ja, dat het een zetje duurt, want mensen kwamen hun staal niet meer uit. Nee. Dus die bleven gewoon voor de tv zitten. En langzamerhand komt er weer iets van... Ja, het is leuk om door een concert te gaan. Dus langzamerhand wordt het weer beter. Ja, er komen meer concerten. En ja, laten we eerlijk zijn, heel Nederland heeft het maar over Groningen en dat aardgasverhaal, hè? En de aardbeving. Ja, nou, door gaat het aan, laat je dus over. Ja. Er is een post geleden was er op de NPO 2 die docu-serie De Aarde Beeft. En daar zat mijn muziek in als leader. Ja. Nou, daar was hij natuurlijk op trots op. Ja. En daarom douw ik hem hier. Zo van, dan kun je voor de verandering het hele latje in. Maar speelt het, is het dagelijkse gesprek? Nog steeds in Groningen op platteland ook nog? Nou, nee, gelukkig niet. Nee. Ik ben niet uit. Maar... Nee, maar in de politiek en media en de rest van Nederland heeft het er toch wel heel vaak over. Ja. Gelukkig maar. Het heeft al heel lang niet op de agenda gestaan. Ja, nee, het is er altijd. Ja. Het is er altijd, ja. Muziek. Ja. Ja, eerst dit dus maar even, want ik begrijp dat jij ook met een soort van theatercircus nog op pad bent geweest. Ja, afgelopen jaar was ik met Carnivore op pad. Echt met een circus stand. En dat was fantastisch. Dat was een groot succes. En ze wilden... Een theatervoorstelling, hè? Ja, het heet een circus, maar het is gewoon een gemankeerde circusfamilie die elkaar allemaal een beetje dwaas zitten en ruzie maken en zo. En, het echte leven. Ja, het echte leven, ja. Ze wilden ons haalgrof weer en dus waarschijnlijk komt dat er ook weer aan, deze zomer. Ja. Eerst op Wier. Ja. Nou, ik hoop ooit in Friesland. Ik zou zeggen, vreeg hem, want dan krijg je een fantastische Janne. Mooie Grenze verhaal in die prachtige Grenze taal. Want ik neem het gewoon een taal. Mooie zanger. Ze had wel eens wat Friesk. Nou, dat Grenze, dat leent hem heel goed voor de muziek in ieder geval. Ik ben blij dat hij er is. Hij gaat wel live spelen bij ons. Harry Niehoff. En als wat van hem was, pak even internet bij. Op Wier. Prachtige plaat van hem. Live in Noorderwien.
Wiedes lichte land, je zijn het zo grenieskloor. Overal is het recht en bediekt en besluist. Ja, Paul is hier goud voor mijn koor. Met vette klei, zo ver als het oog rekt. En slochten naar schatkist van het land. En dan opeens, wat is dat? Onweer ondergrond. En alles trilt en beeft. In goldenraad. Zwarte wolken boven het Wiedeslichte laat. Door kom ze weer een pomaanstaak. De wiezen doet het westen, vergoorden alle dag. Dat is schoon en mooi dreug vaak. Zeggen wie mogen ons dikke zuigen. Zo staat er ook ja weer in krant. Ze zuchten en ze proren en ze zuchten nog een keer. Maar alles trilt en beeft in goldenraad. Zwarte wolken boven het Wiedeslichte land. Het gas is nog lang niet op. Kroon blijft open, maar dan zeggen ze er wel bij. Chroomiograaf met een zilveren schop. Een papaai het ze verroezen. En Anne zegt, ik ga naar de kant. Maar elke nooit zich met meer angst in de buik. Want alles trilt en beeft in goldenraad. Zijn zakt weer langzaam achter Kim. En wat er was aan wind, dat is verdwenen. Avondmorgen is net verschenen. Dit is het mooiste uur. Kom maar dicht bij het vuur. Een schiere plek zo hoog en dreug op hier. De mooiste plek om met mijn koor te vinden. Met een roeme blik op toekomst en verleden. Vol van avontuur. Zo dichtbij. Uitzicht over het land tot aan de zee.
Was je zich dat past in alle tonen. Dit worden waar mijn nacht vol verholen. Dan maar vrienden buren, kom maar dichtbij. Van het Groningerland, Harry Niehoff. Ja, fantastisch. Wat een muzikant. En wat een kerel. En draait intussen ook alweer een hele tijd mee. Dat geldt ook voor deze meneer die je naast me staat. Je zeggen hem al even aan het begin van Noorderwien. Erwin Nijhoff. Ik denk misschien wel 15. Sexy zondje hier. Verlien kwam hij al in Noorderwien te gast. En altijd beschikbaar. Wil hij fantastische successen horen. Had natuurlijk met de Prodigal Sons. Maar daarna met de Voice of Holland. Met zijn Grutte. Shows rondom Bruce Springsteen. En ze is hij op een paard met Elvis Presley. Zet het even in de agenda. Hij doet Dokkemoen, Snits en Burgum. Elvis Presley, The Music. Erwin, allereerst welkom. Mooi dat je er bent. Ja, ik vind het ook hartstikke mooi dat ik er ben. Hoe is het? Hartstikke goed. Ja? Ja, prachtig mooi. Ja, nee. Straks even over de show met Elvis. Maar druk met nog meer shows? Of is het even één show op dit moment? Op dit moment de nadruk op Elvis The Music. En mijn grootste held Elvis. Ja, daarnaast doe ik ook nog allerlei andere dingen. Hoor. Maar laat ik het even simpel houden. Want anders... ik weet van voor en van achter dat ik van links en rechts niet meer leef, zeg maar. Dus of zoiets. Nee, ik ben raak tamelijk in de war met al die verschillende repertoires. Ja. Maar altijd op pad is druk. Ja, het is momenteel alweer in topdrukte. Maar ook ontzettend leuk tegelijk. Wat is er nou mooier dan je grootste held eren, zeg maar. Met geweldige muzikanten, tienmansformatie. Gus Genzer op de drums, die bij Herman Brood speelde. En Dirk Schreuders op de bas, met Her Majesty. Nou, het is echt ik ben ontzettend blij met deze band ook, want het is een topmuzikant. Nou, straks nog even over de band en wat je precies gaat doen met de voorstellingen. Eerst maar even over Elvis de Pelvis zelf. Ja. Jeugdliefde? Ik kan me herinneren, 4-5-jarig jochie, Duitse televisie, de jonge Elvis aan het werk. Met die schokkende heupbewegingen. En al die vrouwen die helemaal uit de plaat gingen. Zoals waarschijnlijk hier aan de andere kant van het scherm ook zo meteen. Hoop ik dan. Ja, komt helemaal goed in. Maar gewoon al het hele plaatje. Die man met gitaar, dat is de reden dat ik gitaar speel. Die geweldig uitzag, die met die losse feel, die zwarte feel voor muziek. Ja, dat raakte mij als jochie. En eigenlijk wist ik toen al van dit wil ik laten doen. En toen, dat is ook de reden dat ik op een gegeven moment gitaar ben gaan spelen. Zingen deed ik altijd al, maar toen ben je vanaf dat moment ook de kleine platenkast van mijn vader. En die had een paar singeltjes en een paar LP's van Elvis. Nou, toen was het jaar in, jaar uit alleen maar Elvis, nog eens Elvis. Kuifjes maken en zo. Bakkenbaan had ik nog niet. Dat probeerde ik dan een beetje zo en, ik denk een mooie. We deden het ook wel met pleisters. Nou, ja, zo creatief was ik dan weer niet. Maar wel, allemaal vragen bij de oudere garde. Hoe deden jullie dat dan met dat haar zo? Oh nee, we deden Bro Cream en we deden dit. Nou, dan ging je hem op zoek. Hebben jullie dat nog? Weet je, nou ja, dan ik samen met mijn buurjongen, kan ik me nog herinneren. Probeerde maar kuifjes te maken en... goed. Jeugdzondes, ja. En nou heb jij al heel veel van je helden live gezien. Presley niet. Nee. Had je hem willen zien? Ja, natuurlijk. Ja, als ik echt... dan mogen al die concerten kunnen me gestolen, maar ik niet gezien heb. Staat Presley in dat opzicht wel boven de rest, dus? Ja, voor mij is dat is echt mijn nummer 1. Want zonder Elvis had ik sowieso geen muziek, dat weet ik niet. Maar had ik het heel anders gemaakt, laat ik zo zeggen. Want ik heb in het begin, dan spiegel je toch aan je held. En je probeert... en ik heb die opname zoveel geluisterd. Dus dat ritme en die feel zit wel in mijn systeem. Ik hoop altijd nog wel dat klinkt als mezelf. Anders dat is dan wel als het zo... Daar heb ik niet zoveel mee met die. Dus ik hoop altijd wel dat er ook iets van magie en iets van mezelf en iets van Elvis. In ieder geval ook veel van mezelf bij zit.
Hey, en we hebben het altijd over Elvis. En natuurlijk de manager, de Nederlandse manager. Maar muzikaal, wie zat daar achter hem en om hem heen? Nou, eigenlijk... Zijn het altijd wisselende mensen geweest? Ja, en een misvatting van Elvis is, ja, hij schreef geen eigen nummers. En Dat wordt dan altijd gezegd. Ja, en er wordt dan afgedaan dat die man geen talent had of zo, weet ik veel. Nou ja, een soort bandparodist, hè? Als jij gewoon de originele versies hoort van That's Alright Mama of My Baby Left Me of van heel veel andere nummers en je hoort wat Elvis ervan maakt, ja, dan moet je wel een talent hebben om dat zo te bewerken, vertolken. Hij was een geweldige vertolker en op een unieke manier. Met alle invloeden die hij in zijn jeugd opgepikt heeft, kwam dat op zijn manier er weer uit. En dus daar is die man mee tekort gedaan. Hij werd ook een beetje gezien als, die zanger die zingt wel even wat in. Nee, hij was zijn eigen producer. Dat was op een gegeven moment ook het verhaal van Hound Dog, dat hij gewoon 32 takes of weet ik veel wat. En de band die zegt, ja, Elvis, nu is het wel goed. Nee, ik vind hem nog niet goed. Overnieuw. Want in die tijd ging alles altijd overnieuw. En de producer ook zei, ja, maar we moeten verder. Nee. Dus hij was pas tevreden dat hij zelf dacht, nu voelt het goed. Nou ja, toen daar was ook het verhaal, ik geloof dat iets van 32 takes en dat hij volgens mij de take 28 koos of zo voor Hound Dog of zo. Ja. Maar hij had gewoon een goed oor voor hij wist wat hij moest voelen, wat hij wou horen, zeg maar. Goed, terug naar de show. Je gaat het land door, 3 keer Friesland. Wat ga je doen? Want je hebt een complete band, een grote band, 10 man. Ja, 10 man. Blazers erbij, backing van. Echt volle bak dus. Ja, echt een volle sound. Maar het is niet dat de hele avond dat mensen alleen maar die volle bak herrie over zich heen. Positieve herrie, jongens. Het is ontzettend mooie muziek. Nee, maar we pakken echt de dynamische van Elvis ook. Van de hele kleine, rustige akoestische ballads. Mooie piano ballads tot en met de meest ruige rock'n'roll, blues, country, gospel. Alles wat die man omvatte. Hij had natuurlijk een hele brede smaak en hij kon het ook allemaal. Ook opera, weet je wel, It's Now or Never, dat soort dingen deed hij ook, weet je wel. Dus hij had gewoon een heel breed palet aan wat hij kon. En dat proberen wij te brengen. Gewoon de breedste zin van het woord. Ook natuurlijk de classics, Suspicious Minds en Blue Suede Shoes. Gaan maar eindeloos door. Heel veel classics, maar ook een paar onbekende pareltjes. Want er zijn zoveel mooie liedjes wat het grote publiek niet kent. Dus daar proberen ook een aantal mensen een beetje muzikaal op te voeden. Grapje, jullie wel, grapje. Elvis the Music, mij, Erwin Nijhoff, fantastische muzikant, wat een zanger. Nou goed, hij mij inderdaad, voor mij absoluut Elvis vertolken. Hij komt naar Friesland daar. Dokkum, Snits en Burgum. En misschien daarna wel vaker in ieder geval. Maar eerst jou, Joert, Jere, in deze studio, Noorwien Live dus. Mij, Erwin Nijhoff. Lord Almighty, feel my temperature rising. Higher, higher, it's burning through to my soul. Girl, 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 you're gonna set me on fire. My brain is flaming, I don't know which way to go. Yeah. Kisses lift me higher, like a sweet song of a choir. You light my morning sky with burning love. Ooh, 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 ooh. I feel my temperature rising. Held me a flaming, it must be 109. Burning, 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 and nothing can cool me. I just might turn to smoke, but I feel fine. Yeah, your kisses lift me higher, like a sweet song of a choir. You light my morning sky with burning love. Oh, oh, yeah, burning love. It's coming close, the flames are now licking my body. Won't you help me? I feel like I'm slipping away. It's hard to breathe, and my chest is heaving. Lord have mercy, I'm burning a hole where I lay. Yeah, your kisses lift me higher, like a sweet song of a choir. You light my morning sky with burning love. Yeah, your kisses lift
with burning love. Hey, just a hunk of burning love. Just a hunk of burning love. Yeah, just a hunk of burning love. Yeah, just a hunk of burning love. Yeah, burning love. Dokkum, Snits en ik Burgum zal die nog gewoon doen. Maar een complete grutte shows is ik maar even. Erwin Nijhoff en Elvis Presley. Ja, die had eigenlijk gewoon onlosmakelijk bij elkaar. Goed, deze mensen ben met hun trein. Ja, die jaren bij de blues. En op hun eigen manier. Want ze zijn lekker eigenwijs, daar hok ik wel van. Ze hieten La Rat. Het is Harm, Nicolaas en Jochem. En begin even met Harm. Jij komt hier niet vandaan, maar Harm is wel een Friese naam volgens mij. Ja, mijn ouders hebben een tijd in Drachten gewoond. Toen mijn pa in de luchtmacht zat. Dus die vonden het gewoon mooi naam. Mijn zusje heet ook Jikke. Dat is ook heel Fries. En een Teuntje. Dus allemaal... Dan mag je blijven. Ja, precies. Daar mag ik wel blijven. We hebben al even een nummer van jullie gehoord. Ik ga straks nog 2 nummers van jullie horen. Ja, blues in de breedste zin van het woord. Zijn jullie puristen of gewoon liefhebbers? Wij zijn alle 3 bluesmuzikanten op een andere manier, denk ik. En dan... we hebben allemaal andere invloeden. En die komen wel allemaal samen gewoon in wat we doen. En ik heb heel erg die Southern States, zo Texas, Mississippi. En Nicolaas' grote voorbeeld is Willie Dixon. En Jochem haalde heel veel uit de jazz ook. Dus, en dat komt gewoon heel erg samen. Maar we zijn absoluut geen puristen. Ik wil country spelen, ik wil rock'n'roll spelen, ik wil swampop spelen. Just make fun. Ja, just make fun. Laurad, ik moet het toch even vragen. Waarom deze naam? Hoe daarop gekomen? Het gaat toevallig over het is een aardappel. Omdat ik ben de kokswereld... eigenlijk niet. Ja, ik ben gestopt met de koksopleiding om een muziekopleiding te doen. En ik heb toevallig gisteren nog een goede brandwond in de keuken opgelopen. Wow. Ja. Oh, dat ziet er heel heftig uit. Laat even zien voor de camera, jongens. Want, Dit komt toevallig door aardappels bakken. Dus dat laat mijn passie voor aardappels wel zien. Ja. En dat ik ook mijn band daarvoor noem en mezelf zo erg verwond voor aardappels. Jeetje, dat je nog kan spelen, man. Ja, je speelt altijd beter als we gewond zijn. Dat hebben we vaker gehad. Ik heb een keertje met een gebroken rib gespeeld. Toen Jochem 2 keer met een gebroken duim. Dus dat gaat best goed. Dat is wel heel erg blues. Ja. Ja. Maar goed, vandaar dus Laurad. Album uitgebracht vorig jaar, Ashtray. Astray. Ja. Astray is een dwaalspoor. En daarom we wilden dat mensen het allemaal als Ashtray gingen uitspreken. Ja, dus... Ben er weer ingetrapt. Ja, zeker. Ja. De debuutalbum, lang aan gewerkt? Nee, eigenlijk niet. In COVID-tijd heb ik bijna alle nummers geschreven. En elk nummer daar heb ik maar maximaal een dag over gedaan met schrijven en de demo opnemen. Ja. Nou, een paar waren 2 nummers, zoals Gotta See About The Girl die we vandaag ook spelen. En Free Am Again, dat zijn oudere nummers. Gotta See About The Girl is een van de eerste nummers die ik ooit schreef. Free Am Again gaat over mijn vader. Dat duurde heel lang voordat ik daar een nummer over kon schrijven. Maar eigenlijk de rest was gewoon een beetje van... we gaan gewoon bij Jochem thuis de studio in, wat demo's opnemen of een EP'tje. En uiteindelijk werd het in 6 dagen, 6,5 dag hebben we een heel album opgenomen. Een fantastisch album ook. Ja, dank je. Ja. Ik vind het heel tof dat jullie zijn. Ik ga even naar je boeiman toe. Alleen dat pak al. Ja. Hoeveel pakken heb je? 60 of zo. Speel je, is vanwege de muziek het pakken of ben je gewoon een pakkendrager? Nee, ook privaat. Ja. Oh, geweldig, man. Blues, ja, die zijn eigenlijk hebben jullie allemaal wel echt wel een eigen smaak. Duurt het lang in een oefenhok om dan bij elkaar te komen, creatief? Met die blues? Ja. En spelen en nummers schrijven? Dat is alleen Harm. Ja. Die schrijft. Jullie oefenen nooit? nee, niet zo. Nee. Ik speel alleen die bas. Ja, precies. Ja. And that's enough. Ja, exactly. Je speelt beide keren bas, de contrabas en de gewone bas. Ja. Heb je voorkeur of is beide leuk? Beide zijn leuk, ja. Ik geloof van beide. Ja. Okay. Ja, mooi man. Mooi pak ook. Dankjewel. Hey, wat zijn ambities? Spelen natuurlijk, platen maken. Ja, dat denk ik. Ik denk gewoon, het was geen ambitie om een plaat te maken. En toen die komt er en dan is wel vet. Dus dan de tweede ambitie is nog een plaat maken. Dus daar zijn we nu mee bezig. En dan weer zoveel mogelijk nummers schrijven. En dan een studio boeken. En dan weer dat rondje afgaan. Maar spelen is ook te gek. We gaan nu wel echt een paar mooie festivals spelen dit jaar, denk ik. Nou, daar lent zich ik ook zeker voor. Eén ding, de plaat. U hebt een prachtige voorkant. Zowel voor de single als voor het album. Het lijkt een soort schilderij. Ja, die heeft... Wie heeft dat gemaakt? Dat heeft de vriendin van de studio-engineer gemaakt. Dat is Mila Hellenveld. En de studio-engineer is Abel Jansma.
En zij zat gewoon, terwijl we aan het opnemen waren, zat ze gewoon in een kwartier, had ze die schets gemaakt. Ik moet even zeggen, het is een hand met een sigaret en dat eindigt in volgens mij een whiskyglas. Maar, Ja, omdat we wouden, dat zei Jochem een keer, van ik wil dat beeld op het album. En toen zei hij ook van, ik wil het album Dwaalspoor noemen. Ik zeg van, ik wil het geen Nederlandse naam geven. Dus dan zoek ik wel op wat dwaalspoor is in het Engels. Astray. Wacht, maar dan is het ook asbak, Astray. En dat is dan nog meer een dwaalspoor. Dus het slaat nergens op. Maar het werd een heel leuk idee wat gewoon toevallig zo samenkomt. Maar dat is allemaal eigenlijk Jochem's schuld en Mila's schuld. Gelukkig zijn we met z'n drieën en de schuld van hele mooie muziek. Jongens, dankjewel. Wat mij betreft tot de volgende keer. Maar jullie blijven nog even. Dit bissen in Noorderwien live. La Rat. See the one who's loving you, can't deny. Oh, I'm walking at night. Come on in, yeah, I'll keep you by my side. Oh, I'm walking at night. Where are you running from? Please slow down. I know I left you in a shadow of doubt. It made me shiver when you said you'd come on by. You and I just walking at night. Oh, I wonder how you occupy my mind. Oh, I'm walking at night. Where are you running from? Please slow down. I know I left you in a shadow of doubt. It made me shiver when you said you'd come on by. You and I just walking at night. Walking at night. Where are you running from? Please slow down. I know I left you in a shadow of doubt. It made me shiver when you said you'd come on by. You and I just walking at night. Oh, you and I walking at night. Walking at night. Walking at night. Trouble and pain. Sit down on him, don't go insane. Better stay home, hide in my bed. Don't come by me to bother me with that. Trouble keeps following me. Chasing around wherever
Toffe bluesklanken van het trio La Rat. Hewitt bij u, Sjerre, samen even in de studio. Het is ook alweer via de streamingdiensten te volgen. Fantastisch album hebben ze trouwens maken. Dus wat ook nog belangrijk, kijk het die zeer onrieren. Ja, en van de blues naar de folk is soms een grutte, maar soms ook een hele liedje stapt. Dat doen we nou even in deze studio. Met Mus, M-U-S. Dan mag ik zeggen dat de zangeres die in Nijs besteedt, die ken ik eigenlijk een beetje de jazzhoek, Annemiek. Ja, dat klopt. Hast je definitief de oerstap maken naar de folk? Hoe zit het eigenlijk? Nee, dus ik ben nog wel in de jazz. Alleen dit is een corona-dingetje. Ja. Een corona-ding. Corona-dingetje, ja. Ik ging met mijn zus, maar die zong al bij Mus. Ja, nou stel even de band voor. Ja, dit is Freek, of nee, Arend. Arend Faber. Ja, een corona-dingetje. Ja. Nou ja, nee, dat wie net zei. Nee, dat vertelt. Dat is Freek Span, Max Span. Ja. Hè? En mijn zus Nanda. Oké. Ja. En waar zit Mus nou eigenlijk voor? Nou, Want ik hier iets lezen, muziek uit Stiens, maar... ja, nou ja, toen ik de band begon samen met Arend, toen was het gewoon de eerste 3 letters van music. Daar is het mee begonnen. Toen zei Arend op een gegeven moment van, nou, muziek uit Stiens, dat ken ook. Nou ja, dan gebruiken we dat. Ja, je kent die veel, zei je wel. Ja, daarom. Je kan er ook een klein vogeltje van maken. Hè? Ja. Maar je beiden begonnen ook, hè? Ja, ik ben begonnen omdat een band waar ik in zat, die hield op. En had ik een optreden had ik vergeten af te zeggen. En toen heb ik Arend maar pakte en zei van, we gaan even 20 nummers instuderen. 20. Ja, en we gaan er zitten. Ja. En dat hebben we gedaan met z'n beiden. En later is Nanda erbij komen, die wou wel bas spelen. Arend is doorschoven naar het keyboard. En in de coronaperiode is Annemiek erbij komen. En dan zit je zeg maar in een groep, in een band. Ja, een grote band in één keer. Met 4 man. Ja. Ja, ik neem het maar steeds folk. Is er echt alleen maar folkmuziek? Ja, eigenlijk internationale volk. Hè? Het is niet echt in Iers of Engels gesitueerd, zeg maar komt ook Afrika komt aan bod en de Scandinavische landen. Ja. Nou ja, in Friesland natuurlijk ook. Ja. Dat komt ook nog wel voorbij. Maar het is ruim internationale volk. Ja. Puur voor de lol, want ik zeg, je treden nog wel regelmatig op. Is het gewoon een feestje elke keer? Ja, zeker ja. Ja, het is nou weer druk. Ik bedoel, tijdens de corona lag alles plat, maar dat had je overal met alle groepen. Maar het begint nou gelukkig weer flink aan te trekken. En de agenda staat nog aardig vol. Ja, nee, ik zeg het inderdaad. Ik heb nog even naar de zus. Ja, waar zong het eerste? Waar begon het eerste met muziek? Thuis? Hij zingt al 10 jaar. Ja. Du bent een laadbloeier. Laadbloeier, ja. Nou, maar een jaar of 6 ben ik bij de groep gekomen. Okay. Dus eerst zingen en nou de bas erbij. Ja, erg leuk. Ja, ik kan je voorstellen. Nou goed, het muzikale feestje dus. Ja, we zijn de plan. Gewoon lekker spelen dus. En folkmuziek van alle windstreken. Ja, we gaan gewoon door wat we van plan zijn. Ja. En we hebben ook wel een Nederlands nummer van een maritieme folkband. Ja. Dus we hebben van alles wat we leuk vinden. Je toch lolmaatje. Ja, en we zijn nu bezig met een tribute to de Dubliners. Dus ik heb 100 nummers verzameld. 100 nummers van de Dubliners. Ze hebben volgens mij wel 1000 nummers gemaakt. Ja. Maar daar hebben we, met z'n allen hebben we daar nummers uitgezocht. En we hebben volgens mij 45 nummers. En dat husselen we door elkaar en dan gaan we zo rond met tribute to de Dubliners. Ja. Waar spelen meestal? Wat binnen locaties? Verzorghuizen en kerken en stichtingen. En volgende week ben we in Brouwdok, Haas. Oké. Ja, Snaim. Nou, op alle plakken dus. Ja, wordt heel leuk. Ja, in Annapolona. En dan Meppel gaan we volgende. In april gaan we heen. Ja. De wereld, hoor. Ja. Maar Hewitt in de Noorderwind Studio. Big hartstikke blij bij. Ja, muziek uit Stiens of gewoon music of Mus. Maakt het mij net voluit. Hey, nog één vraag, praktisch. Ben je hem te vinden op internet of zo wat heen? Ja, op Facebook. We hebben nog geen website. Maar misschien dat in de toekomst komt. Maar op Facebook, Mus Folk Music. Muziek, dan ben je wel te vinden. Live in Noorderwind. All the lights of London are far behind. My thoughts of homeland are crowding my mind. Familiar places come into view. I see my home now. Soon I'll see you. We talk to the
that they're proud Omdat of. wie Their het wandering son. der toezwende ziel. This is my home. Het hart van The Friesland. place I was Het born hart van in. in Friesland. No matter where Zag I hier roam, het uit. it's in my soul. En nooit dichtbij. My feet may warm. Weet ik het warm A je. thousand Hoe places. vier ik in My heart it will lead mijn me back home. This is my homeland, the place I was born in. No matter where I roam, it's in my soul. My feet may wander 1,000 places. My heart it will lead me back home to my gonna go. La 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 la. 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 La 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 My heart it will lead me back home to my gonna go. Azenstrog, mij mus, volkmuziek. Ja, muziek uit Stienjes, of is het gewoon muziek? Ze mij het zelf uit mij. Het is mooie volkmuziek. Dus in deze aflevering van Noorderwien. Het zit er haast op. Na weekend ben ik gewoon weer het hele weekend te zien. En op internet natuurlijk www.youtube.com/Noorderwien. En we doen nog één keer mus live in Noorderwien. In the village of Kildoran lived a maiden young and fair. Her eyes they shone like diamonds, she had long and golden hair. The countryman came riding up to her daddy's gate. Mounted on a milk-white stallion, he came at the stroke of eight. Stepping out, Mary, my fine daughter, stepping out, Mary, if you can. Stepping out, Mary, my fine daughter, show your legs to the countryman, show your legs to the countryman. I come to court your daughter, Mary with the golden hair. I have gold and I have silver, I have lands beyond compare. I will buy her silks and satins and a gold ring for her hand. I will build for her a mansion, she'll have servants to command. Stepping out, Mary, my fine daughter, stepping out, Mary, if you can. Stepping out, Mary, my fine daughter, show your legs to the countryman, show your legs to the countryman. Oh, kind sir, I love a soldier, and I pledge to him my hand. I don't want your gold or silver, I don't want your horse or land. Mary's father spoke of Shabby, you will do what you are told. You'll marry him on Sunday, and you wear the ring of gold. Stepping out, Mary, my fine daughter, stepping out, Mary, if you can. Stepping out, Mary, my fine daughter, show your legs to the countryman, show your legs to the countryman. In the village of Kildoran, there's a deep street running by. They found Mary there on Sunday, she had drowned with a soldier boy. In a cottage there is music, you can hear her daddy say,
Stepping out, marry my fine daughter. Sunday is your wedding day. Stepping out, marry my fine daughter. Stepping out, marry if you can. Stepping out, marry my fine daughter. Show your legs to the countryman. Show your legs to the countryman. Stepping out, marry my fine daughter. Stepping out, marry if you can. Stepping out, marry my fine daughter. Show your legs to the countryman. Show your legs to the countryman. Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary, and thyme. Remember me, the one who lives there. She once was a true love of mine. Tell her to make me a candlection. Parsley, sage, rosemary, and thyme. Without no seed nor need and battles, the child of the mountain. she'll be a true love of Sleeps unaware of the clarion call. Tell her to find me an acre of land. The sprinkling of leaves. Parsley, sage, rosemary, and Washes thyme. the grave with silvery tears. Between the salt water The and the soldier sea's cleans and polishes down. she'll be a true love of mine. Tell her to reap it with a sickle of leather. Scarlet battalion. Parsley, sage, rosemary, and thyme. Order the soldiers to kill. And gather it all in the Fight farms for a of heaven. cause they've long ago forgotten. She'll be a true love of mine. Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage,